Meneer Arnhem, die hebben we uitgenodigd. En samen staan we ter beschikking van u vanmiddag, zodat u ons vragen kunt stellen over deze hernieuwde samenwerking. Wil ik het woord graag aan hem geven. Buon bene tutti. Dank per vostra presenza. We zijn inderdaad, zoals de commandant net aangaf, ontzettend blij dat we hier zijn. En dat we eigenlijk weer opnieuw richting gaan geven aan de manier en de mogelijkheden om beter met elkaar en nader met elkaar samen te werken. Althans, dat zijn we met elkaar aan het verkennen. Parturendo na casa, nostro papio Hollandes, dat hebben we zo afgesproken, pero tem pergunta na propriamente da bontade. Bijvoorbeeld de voordelen dat we nu kunnen hebben voor jullie samenwerken. Wat verwachten we vergeleken met Als ik die kan beantwoorden. Zowel de politie van Aruba als de mariniers en marinemensen hier op de kazerne die voor de Nederlandse Defensie werken. Zijn wij veiligheidspartners in dienst van Aruba. En ieder vanuit zijn eigen perspectief. Wij vanuit het militaire. Maar daar is een verschil, maar er zijn ook overeenkomsten. En die overeenkomsten die kunnen we beter benadrukken. En dat is wat we vanaf nu gaan doen. Ja. En kijk, we hebben als korpspolitie hebben we een strategie. En die strategie gaat over het zoeken en het verkennen van veiligheidscoalities, bestaand en nieuwe. Nou, dit is een bestaande veiligheidscoalitie die we nieuw leven in willen blazen. En inderdaad, zoals de commandant zegt, we hebben allebei hetzelfde doel als het gaat om ons land te dienen, Aruba te dienen. En in die hoedanigheid is het beter en is het natuurlijk veel effectiever als we elkaar versterken. En Defensie, de Zeemacht is een fantastische partner, een geweldige samenwerkingspartner met hele mooie expertise. En ook mooie middelen, equipment, die mogelijk ook kunnen helpen in de bestrijding van criminaliteit en dat soort vragen. Kunt u een voorbeeld geven van wat ervoor niet kon en nu wel kan, wat herkenbaar is geworden? Kijk, als ik kijk naar de veiligheidsvraagstukken, dan zien we bijvoorbeeld ook vraagstukken rond de zeegrens, de invoer van verboden middelen, dan wel andere criminaliteitsvormen. En wat ik al zei, zij hebben hele mooie expertise om juist specifiek op die terreinen om daarop te acteren. En zo zouden we dus bijvoorbeeld, maar dat zijn we nogmaals aan het verkennen en dat doen we ook altijd, wil ik benadrukken, in overleg met het gezag en met elkaar, hoe we daar zouden kunnen samenwerken. Bijvoorbeeld aan de zeegrens, maar het zit hem ook in opleiden en trainen. Wij hebben ergens eenzelfde taak. Zij hebben hele fantastische kundige mensen ook in dienst. Die ook misschien met ons kunnen kijken, kunnen samenwerken, kunnen trainen. Om het vakmanschap nog scherper te maken. En nog beter gezamenlijk te kunnen optreden. Wat betreft de open dag van 1 mei, wat kan Nou kijk, we hebben 3 jaar geen open dag gevierd op Aruba. En ik spreek even voor de marinierskazerne. Dat had alles met COVID te maken. En wellicht dat de wat mindere samenwerking tussen de politie en de kazerne ook iets met COVID te maken had. Maar het is wel heel mooi natuurlijk dat op het moment dat wij weer open kunnen gaan, dat we dat op een aantal manieren vieren. Nou, 1 manier is met de open dag. We willen Aruba weer binnen onze poorten hebben om te laten zien wat we kunnen. De andere manier is om weer strakker en meer te gaan samenwerken met andere veiligheidspartners. En zeker met de politie. Ja. Ja, de politie en de militair zijn 2 verschillende identiteiten. Hoe gaat het dan met de wet? Zullen er in de toekomst misschien een paar wetten veranderen of hoe zit dat? Want het moet ook gaan met de bepaalde wet. Ja, dank u. Nee, dat is heel erg vooruitgelopen. En nogmaals, we benadrukken, we zijn het met elkaar aan het verkennen. En we willen vooral de intentie laten zien dat we met elkaar willen samenwerken. En hoe dat precies vorm krijgt, dat moeten we nog verder onderzoeken.
Maar alles wat we doen zal in samenspraak zijn met het gezag en met nou ja, de mogelijkheden die er kunnen zijn. En het is terecht dat u zegt, het zijn twee verschillende wetten. Maar zoals de commandant net ook terecht aangaf, wij overlappen elkaar natuurlijk wel in vraagstukken. En we willen vooral kijken naar waar de mogelijkheden zich bevinden. Het gaat om de kazerne of het gaat om defensie? Is het Koninkrijk of is het puur voor Aruba? Het gaat om Aruba, mevrouw. Defensie is hier voor Aruba. De politie is van Aruba. Dus wat Defensie hier ook onderneemt, zal zijn voor Aruba. Dus de samenwerking die wij verder een impuls gaan geven, zal vanuit Defensie een ondersteunende samenwerking zijn. Op aanvraag en op directie van de politie. En wij benadrukken nogmaals van deze kant dat we daar ontzettend content mee zijn. Hè? Dat is de Hoppie Content. Sorry. We zijn ontzettend blij met deze ontwikkeling. En nou ja, ook zeer kentelijk dat we hier vandaag zo zijn. En wij kijken er echt naar uit om voor Aruba, Panos Pais en voor elkaar, om de veiligheid te bevorderen. En nou ja, ook elkaar te versterken. Dat is onze intentie. Ja. Als u verder geen vragen heeft, dan wil ik u hartstikke bedanken voor de goede vragen, voor de aandacht. Ja. Dan wil ik jou bedanken voor de aanwezigheid. Ja. En nos invita Bosso, hè. Wij nodigen u uit om op die 1 mei hier aanwezig te zijn.